Zo wie het. En zo zocht het er nou uit. Eerst dienen de kamers meer denken aan een ziekenhuis. Nou binnen het smoeke huiskamers. De eerste 64 bewoners hebben tussen een plakje vonden in het vernijde Bertilla. Mijn vrouw die mag blij zijn dat ze zo'n geweldige mooie kamer gekregen heeft, maar ook de andere bewoners. Ze zijn uitermate tevreden met de geweldige ruimte die hier zit. De zorg verhoort. Meesten willen heel iets meer dat zorg en wijn en skiën is. Dus wijn je in een eigen appartement met privacy binnen een instelling. Ik heb ook gezegd direct van de kamer is zo mooi en zo groot van omvang. Ik wil daar echt een huiskamertje voor maken voor mijn vrouw. En u ziet het wel aan de inrichting. Ik heb alles nieuw aangeschaft en zij moet hier leven. Voor het personeel is de nieuwe situatie wel even wennen. Mensen die zitten veel op hun kamer of zijn overal en nergens. Waar mensen eerst in de eigen vaste woonkamer zaten. En het is een andere manier van werken die dat vraagt. Maar dat gaan we graag doen zodat de klant hun keus kan maken. Er wordt nou werk om de eerste fase van de verbouwing klaar te krijgen. In Kwatten wordt begonnen met de verbouwing van het laatste pad. Begin 2014 moet alles klaar wezen en is er plek voor 220 bewoners. De zwaarginstelling is ik op zoek naar een nieuwe namen. Daarvoor binnen ballonnen oplitten. 3, 2, 1. Onder de ballon hing het een kaartje. Vind je erin, dan kun je die mooie suggestie voor een naam weer omsturen.